A-merken zullen geen private label. De echte A-merken zullen geen private label maken. Unilever, Mars, Kellogg's, Procter & Gamble, Danone. No way. Wat dus gebeurd is in de loop der tijd, is dat die B- en C-merken zijn allemaal verdwenen. Daar zijn we wachtlijsten op te stellen van merken die verdwenen zijn. En daarvoor in de plaats zijn grote private label producenten gekomen. Dus die kritische massa om een private label te rechtvaardigen, ligt in mijn beleving zo rond de 5% marktaandeel in Nederland. Huismerken zijn enorm belangrijk in de retail. Niet alleen in de supermarkten, maar ook in de non-food. Koen de Jong is managing partner van International Private Label Consult. Koen adviseert wereldwijd producenten en retailers. Ik spreek met hem over recente ontwikkelingen in private label, strategieën en businessmodellen. Wil je mijn podcast steunen? Abonneer je dan op mijn kanaal. Dit is de Kitty Koelemeijer podcast en hier is Koen de Jong. Waarom hebben retailers private label in het assortiment en waarom kopen consumenten private label? Ja, nou retailers die hebben eigenlijk een paar redenen waarom zij private label als in de kern van hun strategie hebben opgenomen. Omdat ze daarmee loyaliteit van de consumenten aan de winkel kunnen creëren. Wat je nu ziet is dat de concurrentie in Nederland bijvoorbeeld, maar ook in alle andere landen zo sterk is tussen de retailers, dat ze proberen het anders te doen. Nou, met merken kan dat niet, want iedereen verkoopt grote merken. Met private label kun je alles invullen zoals je zelf wil. Dus de verpakking, de receptuur, de prijs, het assortiment. En daarmee kun je iets unieks doen. En dat is een hele mooie manier voor die retailers om met private label de consumenten te binden. En waarom zou je het als consument kopen? Uiteindelijk is het natuurlijk een betere value for money. Als het goed is, is de kwaliteit uitstekend. En je kunt wel zeggen, in Nederland is die kwaliteit echt uitstekend. Dat was vroeger wel anders, maar nu is de kwaliteit zonder meer vergelijkbaar met die van de merken. Van alle private label producten die te koop zijn. Ja, hè? Dat kun je wel zeggen, ja. Want lees de Consumentenbond op na en allerlei andere consumententests. Iedere keer blijkt weer dat huismerken vergelijkbaar zijn in blinde tests met die van de merken, de kwaliteit. Dus je krijgt dezelfde kwaliteit, soms beter, ook dat blijkt, maar tegen een lagere prijs. En dat is natuurlijk interessant voor een consument. Maar het is wel interessant, hè? Nog eventjes over die retailers. Ik zei dat loyaliteit aan de winkel is belangrijk. Maar ook maken ze natuurlijk veel betere marges op private label. En ze kunnen daarmee initiatieven nemen die uniek zijn. En dat zie je nu heel sterk in heel veel landen. Misschien kunnen we straks over praten nog. Ja. Dat er specifieke initiatieven worden genomen die uniek zijn voor retailers. En waarmee ze dus de consumenten kunnen benaderen met een propositie die heel interessant is. Ja, want even weer terug, hè. Retailer heeft een assortiment. Daar zitten daar merkartikelen in, bijvoorbeeld A-merkartikelen. Daar zit natuurlijk altijd straffe onderhandelingen met de fabrikant aan. Hè. Die category management, hè. Je moet onderhandelen over prijs en leveringen en acties en weet ik wat niet allemaal. Ja. Marges in retail zijn eigenlijk altijd dun. Ja. Hè. Wat voegt een retailer toe aan zo'n A-merk? Hè? Het is natuurlijk het verkrijgbaar maken, de distributie. Ja. En ja, je kunt daar misschien als retailer weinig van jezelf in kwijt. Natuurlijk zijn er bepaalde merken die je als retailer misschien exclusief krijgt. Of als je het hebt over fashion, maar je hebt het natuurlijk vooral over levensmiddelen. Mm-hmm. En daar is het anders. En iedereen verkoopt de Coca-Cola en de Fantasinas en het Heineken bier. Ja. En dan is natuurlijk de vraag, hoe onderscheid je je? Ja, maar met die merken kan dat dus niet. Hè? Want iedereen heeft gewoon hetzelfde. En ja, die onderhandelingen zijn heel hard. De concurrentie is immens. Ja. En die merken, die moeten die supermarkten hebben. De consumenten komen vragen naar die merken. Ja. Die zien op televisie, op de radio, waar ze aan gewend zijn. En je kunt daar niet omheen als retailer. Nee. En dat weten die merkeneigenaren ook. En die gunnen dus eigenlijk in vele gevallen weinig marge aan de retailer. Ja. En veel aan zichzelf. Ja. Nou, precies het tegenovergestelde is het geval bij private label. Dan maakt de retailer de marge en de producent niet. En ja, daar gaan enorme onderhandelingen vooraf. Waarbij producenten van huismerken echt meedogenloos tegen elkaar worden uitgespeeld. Je kunt je voorstellen, als je Albert Heijn bent en ik ben een leverancier. Dan zegt hij mij, goh, doe mij jouw prijs voor 80 miljoen pakjes macaroni voor mijn Albert Heijn huismerk. Dan ga ik hard rekenen, maar mijn concurrenten ook. En die komen allemaal met hun beste prijs en een vergelijkbare kwaliteit met het merk. En jij als Albert Heijn kiest dan wat jou het beste uitkomt. Nou, en die onderhandeling voor een jaarcontract, voor die 80 miljoen pakjes macaroni, die zijn echt heel hard.
En dan komt het erop neer, en dat is de hart van onze business, dat je kijkt hoe kun je als producent waarde toevoegen aan je product, waardoor je kunt concurreren op andere elementen dan prijs. Met die, in het zaken doen met die retailer. Ja. En even over die pasta als voorbeeld. Van wie is dan het recept? Wie bepaalt wat er precies wat de ingrediënten zijn en de bereidingswijze? Nou, uiteindelijk bepaalt de eigenaar van het merk dat. Dus in dit geval de supermarkt. Die zegt, ik wil een pasta hebben vergelijkbaar met die van Can Italia. Ja. En dan gaan die producenten zorgen dat zij een pasta maken die voldoet aan die kwaliteit. En Albert Heijn, of de retailer met zijn team, zal dan in een blinde test gaan kijken, hoe verhouden die kwaliteiten zich van de huismerken die we krijgen aangeboden als Monster in de tenderfase zich tot de kwaliteit van het leidende merk. En dan kijken ze of dat matcht of misschien beter is. En dan gaan ze op basis daarvan verder onderhandelen. Maar dan kunnen ze dus het jaar daarna zomaar een andere leverancier kiezen, andere producent. Maar dat moet dan wel op exact dezelfde manier gemaakt zijn. Ja, dat is natuurlijk een heel spannend verhaal. Ja. Want uiteindelijk wil je wel zorgen dat die kwaliteit voor de consument altijd hetzelfde is. Want als een consument zou proeven dat de supermarkt gewisseld is van leverancier, dat is niet goed. Nee. Hè? Ze willen gewoon constante kwaliteit. Maar anderzijds willen ze ook wel ieder jaar weer de beste condities. Nou, in de praktijk is het zo dat de leverancier die binnen is bij een retailer altijd een laatste kans krijgt. Dus als ik leverancier ben bij een supermarkt met mijn macaroni en ik word onderboden, dan zal zo'n retailer altijd zeggen, meneer de Jong, uw prijs is niet scherp genoeg, u moet er iets aan doen. Hij zal nooit zeggen van hoeveel, maar ik krijg een laatste kans. Ook omdat zo'n supermarkt graag wil dat die consument dezelfde kwaliteit krijgt. Ja, dat is, en het is niet, ik bedoel, het is gigantisch, die markt voor private label. Immens. Nou ja, kijk, als je naar Nederland kijkt, het gemiddelde marktaandeel in Europa is zo rond de 37%. In Nederland van alles wat in de supermarkt wordt verkocht? Ja. Ja, in omzet of in stuks? In omzet. In omzet. Ja, in omzet. En dan praat je dus niet over vers. Dus geen groente, fruit. Nee. Alle verpakte producten, inclusief zuivel, gemiddeld 37% in Europa. In Nederland is het nu 45%. Ik tel dan wel voor het gemak, want deze cijfers komen van Circana. Die zeggen nou, nu is het marktaandeel voor private label 31%, maar ze tellen er niet de discounters bij. Oh, oké. Dus Aldi en Lidl, die bijna 100% private label doen, die tel ik er dan bij. En dan kom ik volgens de schatting van IPLC op een marktaandeel van rond de 45%. Ja, en dan heb je bij Albert Heijn, zie je nog Albert Heijn huismerk Jumbo. Hè? Dan zie je dus de naam van de winkel zie je op het product staan. Maar bij Aldi en Lidl is dat niet zo. Nee, maar dat is toch wel een huismerk. Ja, maar je weet niet precies of het een huismerk is als je het koopt als consument. Nee, niet echt. Een consument zou kunnen zeggen, dat is een onbekend merk. Ja. Maar het is een huismerk. Kijk, alles wat je daar koopt, toch niet? Nou, niet alles. Je hebt ook wat merken. Hè. We hebben het iconische merk, hebben ze ook. Ja. Maar je kunt zeggen, mijn definitie van een huismerk is allereerst een merk is een merk in eigendom van een producent. Een huismerk is een merk in eigendom van de retailer. En dat is heel bepalend, want wie gaat nou werken aan het bouwen en onderhouden van consumentenvoorkeur voor die merken? Nou, dat grote merken, hè, de Kellogg's, de Mars, de Nestlé's, de Danone's, die investeren immens veel geld in het bouwen van consumentenvoorkeur voor hun merken. De private label producent doet dat niet. 0. Die investeren 0 euro's in het bouwen van consumentenvoorkeur. Want dat doet namelijk de Jumbo, de Albert Heijn, de Carrefour, de Marks & Spencer, de Edeka. Dus wie is de merkeneigenaar is de vraag. En dat staat centraal bij private label versus merken. Ja, en nou werken supermarkten vaak via goed, beter, best. Hè? En dan staan de A-merken vaak in de categorie best. Hè? Omdat die dan toch bekend staan om een goede kwaliteit en soms ook een wat hogere prijs. Ook weer niet altijd, hè? Omdat je natuurlijk hele aantrekkelijke acties kunt hebben. Ja. En zijn die huismerken vaak toch wat lager gepositioneerd qua prijs? Nou, er wordt veel gesproken over die good, better, best hiërarchie. Ja. Dat is een kwalificatie die wordt gebruikt voor de private labels. En dan good is dan zeg maar de price entry, de budget labels, wat vroeger Albert Heijn Basic was, of Euroshopper, bestaat niet meer, dat is weg. Ja. Better is gewoon de kwaliteit van het leidende A-merk. En best zijn een premium private label.
Albert Heijn Excellent bijvoorbeeld, of Laplace bij Jumbo. Het is beter dan het A-merk. Beter het A-merk. Vaak ook... Ook objectief gezien? Ja, dat zijn vaak... Ja, zeker. Het zijn producten die eens onder merk bestaan. Het zijn meer producten die je vindt in delicatessenwinkels. Of die echt specifiek zijn gemaakt voor een retailer. En niet bestaand onder een merk in de supermarkt. Dus dan heb je over hele bijzondere ingrediënten of producten die met name in de seizoenen, met Kerstmis en Pasen, goed aansluiten bij de wensen van de consumenten die gewoon lekker willen eten en zichzelf willen verwennen. En dat zijn de producten die dan heel specifiek voor zo'n seizoen worden geproduceerd en ver boven de merken zowel in prijs als kwaliteit uitsteken. Ja, nou willen elke retailer wil natuurlijk een aantal interessante prijspunten hebben voor de kopers. Hè? Ook in de verschillende segmenten. Wat lager geprijsd, wat hoger geprijsd. En mensen die verschillen natuurlijk in de mate waarin ze geld uitgeven in bepaalde productcategorieën. En dat heb je daar, private label heb je daar dus echt voor nodig om dat te kunnen doen ook. Ja, je kunt heel mooi met private label ook die consument navigeren is een keuzeproces. En dat gaat heel geraffineerd. Hè? Het is, in het onderbewuste wordt er gespeeld met prijsniveaus, waarbij zeg maar, het merk, zeg maar, het leidende aanmerk, de benchmark is. Ja. Private label wordt net iets ondergezet. En de premium private label, die dus uniek zijn, worden erboven gezet. Maar hoe hoger het merk staat geprijsd en hoe groter de afstand is van de private label, hoe lager je kunt zeggen is ook de perceptie van de consument dat de kwaliteit goed is. Ja. Dus het is heel psychologisch. Als je dus dichter op de prijzen van de merken kruipt, maar wel voldoende afstand creëert om het attractief te maken, dan pakt die consument het product en maakt de retailer zijn marge. Ja, dat is die invloed van de keuzearchitectuur op de keuze van de consument, hè? Ja. Ja, dus dingen als het vermijden van extreme, anchoring, allemaal dat soort behavior economics zaken. Academic weet je dat. Maar daar kun je natuurlijk als retailer goed mee werken in zo'n situatie. Enorm. Er zit heel veel psychologie achter. Ja. Ook het navigeren van de consumenten in de winkel als ze er zijn. Want ik heb een keertje in een supermarkt, dat is wel een leuk verhaal, een supermarkt in Nederland begeleid met het afscheid nemen van een fancy label. Wat is een fancy label? Dat is een label wat niet verwijst naar de naam van de winkel. Dat is een fancy label. En die supermarkt die heeft gekozen om dat fancy label te verlaten en de naam van het huis, de winkel, op te zetten. Dat was in 1999. Dan kun je wel raden wat het was. Ja, dat is lang geleden. Maar het is een mooi verhaal. Want ik zei toen, ik was er nou bij betrokken. Je zei, jongens, dat fancy label is interessant. En die omzetten stijgen. Maar waar je echt mee gaat scoren, is als je de naam van je huis erop zet. En dan daarmee aansluiting vindt met de voorkeur van de consumenten en de liefde van de consumenten voor jouw winkelformule. Nou, hebben ze gedaan. Fancy label, naam ging eraf. Nieuw verpakkingsdesign, maar dezelfde inhoud in de verpakking. En de naam van de winkel op de verpakking en de omzet ging door het dak. We hebben het gemeten met de Universiteit Tilburg. Kun je zeggen wat dat was? Het was Jumbo, was dat. Ah. Dat was Jumbo. En welk product dan? Nou, alles. Alles? Alles werd omgebouwd van Olesi naar Jumbo. Okay. En dat kon natuurlijk ook omdat voorheen Jumbo te klein was. Ik praat over de eind jaren 90. Ja. Te klein was. Ik zeg het verkeerd, het was 2009 was het. Ik vergis me helemaal. Okay. 2009, niet heel lang geleden. In 2009 zijn ze omgegaan van Olesi naar Jumbo. En dat kon ook omdat Jumbo groeide toen tegen de klippen op. Die nam allerlei formules over. En dat geeft het ook de kritische massa om een eigen label te dragen. En zo zijn ze begonnen met het Jumbo huismerk. Dat is gemeten. En toen bleek ook, ik kan erover praten omdat het heel lang geleden is, toen bleek ook die omzetten significant hoger waren, terwijl de inhoud hetzelfde was, maar het design was verbeterd en vooral de naam van het huis sprak gewoon meer aan. En de prijs was hetzelfde? Hetzelfde, ja. En dat soort adviezen geef jij, hè? Want je hebt een bureau, International Private Label Consult. Ja. En daarmee ben je echt een autoriteit op het gebied van private label. Maar wat doe je in de praktijk voor retailers, producenten? En waarom ben je dit gaan doen ook? Ja, nou ja, dat is wel een leuke vraag. Ik kan het kort houden, maar toch wel even leuk. Je zou denken, dat kunnen die retailers zelf ook? Nou, misschien wel. Kijk, uiteindelijk adviseren we binnen Europa weinig retailers. Oh.
Ik zal zo wel vertellen waarom. Maar heel veel producenten in Europa. Maar hoe ben ik toen gekomen? Ik ben na mijn afstuderen in Rotterdam bij toeval via Wessane in die private label industrie terechtgekomen. En mijn vrienden verklaarden voor gek. Heb je nou gestudeerd om in de private label industrie te gaan werken? Want toen, dat had ik over de jaren 80, was private label gewoon kwalitatief en qua design was dat gewoon niet in orde. Het was gewoon oké-ish. Maar ik vond het fascinerend. Het bedrijfsmodel van een private label producent is totaal anders dan van een merk. Daar kan ik al wat meer vertellen, maar dat vond ik heel leuk. En om lang van kort te maken, ik heb eigenlijk toen 18 jaar lang in die private label industrie gewerkt in Europa. Voor echt toonaangevende producenten in Frankrijk, in Duitsland en Engeland. En toen dacht ik, ja weet je, ik zit nu aan die productiekant, aan de sales en strategy kant. En ik heb heel veel plezier in het uitvoeren van een strategie. Maar ik heb echt veel meer plezier in het ontwikkelen van een strategie. Dat heb ik al gedaan voor de bedrijven waar ik werkte. En ik vond het ontwikkelen van een strategie hartstikke leuk. En ik denk ook dat ik dat wel redelijk kon doen. En toen ben ik eigenlijk op het idee gekomen om met die kennis die ik had opgedaan in die 18 jaar lang IPLC op te richten. International Private Label Consult. Met het idee, ik ga producenten van huismerken adviseren op strategische vraagstukken. En weer keken mijn vrienden mij een beetje glazig aan. Koen, hebben we niet genoeg consultants in de wereld, zeiden ze. En international private, is dat niet een beetje megalomaan? Maar dan, weet je, ik wist van binnenuit dat producenten van huismerken heel erg hard bezig zijn om het wiel zelf uit te vinden. En die houden de kaart tegen de borst en het zelf doen. En daar waar de grote consultancies zich richten op de merkenproducenten, laten ze die private label producenten links liggen. Die hebben ook vaak niet de budgetten. Nou, daar zag ik dus de kans. Ja, wat doe je concreet voor ze? Nou, wat ik doe, eigenlijk, als ik over nadenk, helpen wij producenten van huismerken te concurreren op andere elementen dan prijs. En dat klinkt een beetje vaag, maar kijk, wat ik net zei, die pakjes macaroni, daar kunnen misschien wel 5 producenten kunnen hetzelfde. Dus ja, en de prijs, een lage prijs, een goede constante kwaliteit en leveringsbetrouwbaarheid, dat zijn hygiënefactoren. Maar dan komt het. Wat kun je als producent toevoegen, waardoor je de supplier of choice wordt? Nou, en daar helpen we dus mee. We helpen producenten zoveel extra te leveren in termen van innovatie, in communicatiesnelheid, in marktkennis, in het category consultancy, waarbij ze die retailers helpen om betere beslissingen te nemen. Daar helpen wij producenten mee om dat te kunnen. Waardoor ze dus, ondanks dat de prijs misschien niet de allerlaagste is, toch worden gekozen om te gaan leveren. Dat doen wij. Geef eens een voorbeeld van waar je dat hebt gedaan. Nou, ik heb een keertje onze standaard aanpak is dat wij beginnen met een bedrijfsanalyse. En dan gaan we een bedrijf in en dan hebben we daarvoor nu inmiddels een online tool waarmee we heel efficiënt de processen, de procedures kunnen meten, de sterktes en zwaktes, de commerciële strategie kunnen doorlichten en kunnen zien hoe die organisatie functioneert. We steken zeg maar de thermometer in de organisatie. Ja. En die analyse die we dan doen, die vergelijken we met wij dan in onze wijsheid, eigen wijsheid, menen dat de best in class doet en kan. Dus de east- en de zon-situatie, die meten wij. En wij proberen die gap te beschrijven van hoe ze kunnen bewegen om tot verbetering te komen. En dat doen we dus. Wij helpen bedrijven na een benchmarking en een daaraan voorafgaande analyse tot verbeteringen te komen, waardoor ze de best in class worden. Maar Koen, geef eens een voorbeeld van zo'n verbetering. Nou, ik heb een keertje voor een producent gewerkt waarbij ze zeiden, er kwam een nieuwe directeur. Ik moet een beetje cryptisch zijn om niet te verraden welke producent het was, want er kwam een nieuwe directeur. Die had me horen praten op een van die seminars waar je ook was, bij de PLMA. En die belde op en zei, god Koen, ik ben hier nieuw bij dit bedrijf. Ik ben ook nieuw in private label. Kun ik eens een beetje praten? Nou, daar kwam een workshop van, samen met mijn collega, een workshop gegeven. En in die discussies met 15 managers in een kamer hoorden we dingen. Hé, dat is interessant dat ze dat zo doen.
Het was interessant dat ze het niet weten. We waren een beetje verbaasd over waar wij voelden dat ze stonden. En toen zei ik tegen die directeur, joh, kan ik een keer weer langskomen en mogen wij een benchmark-studie, een bedrijfsanalyse uitvoeren? Nou, dat vond hij een goed idee. Dus ik ging het bedrijf in en ik heb daar toen 15 managers geïnterviewd. Aan de hand van een standaard aanpak die we hebben. En toen kwamen we erachter dat eigenlijk heel veel dingen niet goed waren. Zoals? Zoals, ze zaten te wachten op tenders. Dus ze zaten te wachten door het jaar heen tot er tenders binnenkwamen. En dan gingen ze hard werken. En dan heel hard werken. Maar je moet je voorstellen, zo'n tender, die is een bepaald moment in het jaar. Want dan kun je of scoren en je business behouden of binnenhalen of verliezen. Dus daar moet je ontzettend goed voor voorbereid zijn. Nou, als je ziet ze aankomen misschien ook wel. Sorry? Je kunt ze misschien ook zien dat aankomen. Moet je. Ja. Dat moet je. Ja. Als je dat dus niet doet, zoals dit bedrijf, en wordt we hebben een tender, dan ben je verrast, dan ben je te laat. Want je hebt maar 2 weken, misschien nog minder, om te reageren. Dus wij zeiden, jongens, je moet proactief daarop je voorbereiden. Met marktanalyse, met kennis, met het bouwen van een relatie, dat je weet dat er komen gaat. Of zelfs nog een stem hebben in het samenstellen van die tender. Dat jij ook bepaalt hoe die wordt geformuleerd. Ja. Dat je nog beter... Nou, dus we zeiden, jongens, je moet in plaats van reactief, moet je proactief worden. En zo doe je dat. Nou, er bleek ook geen businessplan te zijn, geen commerciële strategie. Heel veel dingen in de communicatie intern, de processen, de procedures, die waren gewoon niet op het niveau waar wij dachten dat ze moesten zijn. En dat bedrijf hebben we toen een jaar lang begeleid. In MT-sessies, in discussies, met ook adviezen ten aanzien van de bedrijfsorganisatie. Ook ten aanzien van innovatie. Ze geleerd hoe je op een heel gestructureerde en wijze marktinformatie kan verzamelen, opdat je kennis vergaart die je gaat gebruiken om je retailbezoeken beter vorm te kunnen geven, waardoor je ze dingen gaat vertellen die ze niet weten. En op die manier ga je waarde creëren. Ja, en de retailer bepaalt hoe dat private label product eruit ziet, maar je hebt als producent natuurlijk wel invloed op. Conceptontwikkeling. Dat is iets wat je eigenlijk samen kan doen. Als het goed is wel. Kijk, als je afwacht tot er komen gaat, dan bepaalt de retailpartij. Maar als je het samen doet, dan kun je zeggen, jongen, we zien dit in de markt, nu sta je daar, we zien daar kansen. Als je nou dat doet en dat laat en dat een beetje aanpast en die prijs, dan word je categorie consultant en dan word je een geziene leverancier. Ja. En dat is gebeurd met ze? Ja, nee, dat is heel goed gegaan. Ja. Want met wat jij vertelt is het al verbaasd dat ze nog actief waren. Hè? Nou ja, weet je, ik kom soms bij bedrijven, een beetje af van, goh, is het mogelijk dat maar ja, dat is natuurlijk ook mijn taak. Hè. Ik kom natuurlijk bij heel veel bedrijven. Dus ik zie al vrij snel waar de schoen zou kunnen wringen. Maar het is inderdaad af en toe verbazingwekkend hoe een bedrijf dingen niet kan zien. En dat moet ook de reden zijn, hè, en de toegevoegde waarde van ons, dat wij dingen zien die zij niet meer zien. Omdat ze gewoon een soort van bedrijfsblind zijn of niet weten, of dat nemen ze niet kwalijk. Dus. Hoe zit dat nou? Je hebt producenten van A-merken of B-merken en producenten van private label producten. Zijn dat dezelfde? Nee, ja, dat hoor ik zo vaak. Hè? Ja, ik heb, dat komt omdat er verhalen rondgaan over bijvoorbeeld bekende bierproducenten die in een aparte fabriek private label bier maken voor een andere supermarkt, voor een supermarktketen. Ja. Nou kijk, er zijn uitzonderingen, maar ik durf te zeggen dat de meeste private label producten, die komen uit fabrieken die gespecialiseerd zijn in het produceren van private label. En die fabrieken zijn dan niet eigendom van een A-merkorganisatie? Nee, sterker nog, A-merken zullen geen private label, de echte A-merken zullen geen private label maken. Unilever, Mars, Kellogg's, Procter & Gamble, Danone, no way. Nee, want je concurreert jezelf, behalve als je te veel capaciteit hebt, dan hebben die echte top wereldmerken dat probleem niet. Maar je hebt misschien ook merken die dat probleem wel hebben. Ja, dat is waar. Kijk, hoe het begonnen is, hè, laten we zeggen in de jaren 80. Vroegen supermarkten, goh, meneer de merkenfabrikant, kunt u mij een private label leveren? En echte harde, grote aanmerken zeiden, no way.
Maar zij die wat overcapaciteit hadden of een B-merk, zeiden, nou, ik doe het er wel bij. Wat gebeurde er? Private label ging groeien in de markt. Ten koste van de zwakkere merken. Dat waren dus de merken van die producenten die begonnen met private label. En de retailers zeiden, ja weet je, meneer de producent, uw merk heeft een beetje aan relevantie verloren voor ons. Want private label groeit en ja, we gaan schapruimte maken voor private label, dus we gaan uw merk eraf halen. Dat gebeurde. Op zich niet zo erg, want hij kon dat prima, of meer dan prima, compenseren met de huismerkomzet. En wat dus gebeurd is in de loop der tijd, is dat die B- en C-merken zijn allemaal verdwenen. Daar zijn we wachtlijsten op te stellen van merken die verdwenen zijn. En daarvoor in de plaats zijn grote private label producenten gekomen. En die maken dus nu voor de Carrefour, de Albert Heijn, voor Delhaize, voor Aldi, voor Sainsbury's, voor Edeka maken ze chips, of koekjes of cola enzovoort. Kun je nog iets toelichten over dat businessmodel? Hè? Want je zei daar straks, het businessmodel voor AMEC-producenten is heel verschillend. Verschilt sterk van dat van private label producenten. Ik kan me daar natuurlijk wel wat bij voorstellen. Ja. Nou, ik kan heel simpel uitleggen dat een merkenproducent die heeft één merk voor de hele markt. Wereldwijd? Dat kan wereldwijd zijn, maar laten we even Europa houden. Ja. Hè? Een merk heeft gewoon een product wat door de hele Europese markt gaat. Dezelfde receptuur, misschien een verpakkingsaanpassing voor de taal, maar wat erin zit is hetzelfde. Dus deze fabriek die is ingericht om hele lange runs te maken. Oh, dat is hetzelfde. Oh, dat is hetzelfde. Verpakkingswissel, dan ga je voor Frankrijk. Verpakkingswissel voor Duitsland. Verpakkingswissel ga je naar Nederland. Maar altijd hetzelfde. Dus dat is een productieproces in hoge mate gestandaardiseerd. En er is eigenlijk, als het een sterk merk is, weinig echte concurrentie. Want ja, weet je, zij zijn de A-merk. Nou, hoe anders is de werkelijkheid voor een private label producent? Laten we even houden bij de cornflakes. Kellogg's cornflakes. Heel Europa hetzelfde. Maar een cornflakes producent die voor alle retailers in Europa levert, die moet misschien voor de ene retailer deze receptuur, voor de andere die receptuur. Dus de grote variatie in recepturen en in verpakkingen. Nou, dat leidt tot complexiteit in productie en die moet je kunnen managen. Je hebt dus enerzijds de noodzaak om tegen lage kosten te produceren, anders verlies je je contract. Maar anderzijds ook de noodzaak om flexibel te zijn om voor die veelheid van retail klanten te kunnen produceren. De ene wil een groot formaat, de andere een klein formaat. De ene wil kleine cornflakes, de andere een grote cornflakes. Eentje met suiker, zonder suiker. Dus die diversiteit leidt tot complexiteit. Nou, en die combinatie van low-cost manufacturing met behoud van flexibiliteit in productie, dat is een hele lastige spagaat. En dat is de werkelijkheid van een private label producent. Ja, en hoe verdienen ze dan geld? Ze verdienen weinig geld, hè, zeg jij? Nou, ik wil niet zeggen dat ze weinig geld verdienen, maar kijk, er zijn producenten van huismerken die prima geld verdienen. Echt prima geld. Maar dat zijn wel de best-in-class producenten, die het heel goed georganiseerd hebben. En dat is zo complex, hè, om het echt goed te doen. Dat is echt heel moeilijk. Er komt zoveel bij kijken. Niet alleen maar in de productieorganisatie en de supply chain management en de planning, maar ook in de procurement, de inkoopkant. Ja, want als je een contract afsluit voor een jaar, dan committeer je als producent voor een prijs voor het hele jaar aan je retailklant, voor je private label. Ja. Nou, die grondstoffen, verpakkingskosten, de transportkosten, energiekosten kunnen fluctueren binnen het contract. Nou, denk maar niet dat een retailer zegt, nou, dan komt dit lekker terug voor een nieuwe prijs. Nee, dat is de verantwoordelijkheid van de producent. Nou, het hebben AMEC-producenten natuurlijk ook met energiekosten bijvoorbeeld, hè? Ja, maar die kunnen hun prijzen veranderen. Ja. Omdat al die kosten door het dak gingen en plotseling zeiden alle producenten, plotseling, wij moeten prijzen verhogen. En dan konden de retailers wel zeggen, ja, wij breken het open. Het was zelfs zo dat producenten zeiden, als wij niet een prijsverhoging kunnen onderhandelen, dan stoppen we met productie. Dan stoppen we het leveren. Kijk, en dan kan je als retailer wel zeggen, ik heb de laagste prijs in de systemen staan, maar als je het niet geleverd krijgt,
uit de lege schappen. Daar is natuurlijk wel wat voor nodig, hè, om zo'n contract open te breken. Want dat deed ze dat collectief of ieder voor zich? Nee, niet collectief. Nee, ieder voor zich. Ja. Kijk, als je je P&L kijkt, zeg ik ga tegen negatieve kosten leveren. En de krant is dan vol met grondstoffen omhoog, transport omhoog, energie omhoog, arbeid omhoog. De logic has it om dat te heronderhandelen. En dat is ook gebeurd, big time. En die supermarkten zijn dus echt overvallen door een tsunami van prijsverhogingen van producenten door alle categorieën heen, omdat iedereen met dezelfde problemen werd geconfronteerd. En jij werkt ook echt internationaal, hè? Nou is de wereld van de food retail is internationaal, zeker als je naar de toeleveranciers kijkt, producenten kijkt. En zit je vooral in Europa of ook in de Verenigde Staten veel? Nee, we zitten alleen in Europa. Althans met onze organisatie. Hè? Ja. We zijn met 12 consultants, we hebben in 9 landen een kantoortje. Het klinkt heel erg indrukwekkend, maar er zijn maar 1 of 2 personen per land. Maar ja, die zijn dus heel goed ingevoerd in het netwerk in Spanje, Italië, Engeland, Frankrijk, Duitsland. En die spreken de taal, begrijpen de cultuur, hebben het netwerk. En die kunnen op die manier dus toegang vinden tot projecten. En dus als netwerk zijn wij in Europa een hecht team. En volgen dus ook echt wel heel goed wat er gebeurt. En deze informatie die ik ook met jou deel, die komt ook echt uit de internationale ervaring die we hebben opgedaan. Ja, en je hebt we hadden het daar net even over dat businessmodel van die private label producenten. En ik kan me voorstellen dat het nogal verschilt in welke categorie je zit. En ook dat waarde toevoegen waar je het over hebt. Ja. Heb je daar nog wat meer concrete voorbeelden? Hoe voeg ik nou als private label producent waarde toe aan een product waar verder alles van vaststaat? Ja, nou kijk, bij commodities is het lastig. Hè? Als je praat over die pasta's en vuilniszakken en rijst. Dat zijn producten, daar kan je moeilijk iets aan doen. Ja. Maar de grote uitdaging ligt nog voor producenten van huismerken om te zorgen dat je kunt innoveren. En vandaag de dag wordt er heel veel geïnnoveerd met private label. Sterker nog, ik denk dat qua innovatiekracht de retailers samen met de producenten van huismerken veel actiever zijn. Wederom vanwege die noodzaak om je te kunnen differentiëren als retailer van je concurrenten. En dat doe je met innovaties. Dus die producenten worden enorm aangesproken op hun innovatiekracht. En dus het waarde toevoegen aan de propositie. Dus de kunst is als producent om weg te komen uit die commodity hoek. En te gaan, en dat is de transactionele hoek, naar de partnership hoek. En dat doe je door weg te bewegen uit de onderkant van de markt. En met verpakkingsinnovatie, met productinnovatie vanzelfsprekend, maar ook met kennis en ervaring. En wat ik noem category consult, die retailer van informatie te voorzien waarbij ze betere beslissingen kunnen nemen om de categorie rendabeler te maken. En nou heb je een voorbeeld bij je, hè? Is dat een voorbeeld daarvan of is dat iets anders? Ja, dat is eentje. Misschien wel leuk om dat eens ook zo toelichten. Dat is, als je nou vraagt, waarom kopen nou consumenten huismerken? Dat zijn eigenlijk 2 voor de hand liggende redenen. Prijs en kwaliteit. En zo denken die retailers ook. Hè? Die zijn gewoon bezig om een hele goede, constante kwaliteit tegen een lage prijs te leveren. Maar er is nog een derde reden waarom consumenten naar winkels gaan en daar hun huismerken kopen. Dat is wat we noemen het imago van de winkel. De store image perception. Je hebt dus de price perception van het product. Je hebt de quality perception van de consument van het product. Maar ook de store image perception. En dat is interessant, want even los van prijs en kwaliteit. Want elke winkel heeft natuurlijk een kwaliteitsimago. Een prijsimago, ja. Dus die retailers zijn heel erg hard bezig om te denken, hoe kan ik die consumenten naar de winkel krijgen? Waardoor ze die private labels kopen. Nou, dus buiten prijs en kwaliteit. Juist. Ja. Dus prijs en kwaliteit, dat is een hygiënefactor. Maar als ze moeten in die winkel komen. Ja, en dan, als ze er zijn, ook door private label kopen. Nou, dus ze nemen allemaal initiatieven
die aansluiten op wat consumenten belangrijk vinden, in de algemene zin. Nou, voor de hand liggende thema's zijn de duurzaamheid. Dus waste reduction, verpakkingsreductie, recyclability, dierenwelzijn, milieubewustzijn. Het zijn allemaal thema's die echt appelleren aan wat consumenten belangrijk vinden. En als je als producent dat ook goed begrijpt, dan kun je ook daarop inspelen met innovaties. Ja. Nou, ik ben nou bezig weer met het schrijven van een nieuw boek. En dat is wel, ik vond deze tegen Italië. Dat vond ik zo geweldig interessant. Als je dan denkt dan, wat zijn er thema's die leven in de maatschappij? Ik kwam in Italië bij Coop. En dan vond ik het product Il Silenzio Parla. Ik dacht, wat een rare Coop, een witte zak, koekjes. De stilte spreekt. Sorry? De stilte spreekt? De stilte spreekt, precies, ja. De stilte spreekt. Ik dacht, wat is dat nou in godsnaam? Een grote barcode erop. En toen ging ik me even verdiepen. En wat is dat nou? Dit is een private label van Coop. En dat is een campagne, zijn ze gestart om de stilte te doorbreken rondom geweld tegen vrouwen. En een stem te geven aan de slachtoffers van geweld tegen vrouwen. En dit staat op het schap, dat knalt eruit, wit. En er is een barcode op. En als je die scant, dan krijg je toegang tot podcasts van vrouwen die een verhaal vertellen van hoe zij geweld tegen vrouwen hebben overleefd. En ik dacht, ja, dat is nou zo clever. Want Coop wil hiermee niet alleen maar natuurlijk echt iets doen voor deze toestanden, maar ook begrijpen zij dat dit een belangrijk thema is voor consumenten, voor vrouwen, voor shoppers die de boodschappen komen doen in de winkel. En stel dat een vrouw gewoon in de problemen zit en niet anders kan dan het huis uit om boodschappen te doen, kunnen ze de winkel, bij de Coop, toegang vinden tot niet alleen maar verhalen, maar ook tot hulp. Met die podcast. En zo met die barcode. Kijk, het is natuurlijk een prachtig voorbeeld van hoe Coop werkt aan zijn store image perception. Ze doen iets wat relevant is voor de consumenten. En op die manier kunnen ze gewoon die private labels weer optillen en de consumenten aan de winkel binden. Ja, het doet me ook een beetje denken aan die reclamecampagne met die, waarbij kleine kinderen met die abris, met die schermen, waar kleine kinderen, omdat ze klein waren, een andere boodschap kregen dan volwassenen, die op een andere hoogte kijken. En die kinderen kregen dan een hulpnummer of een gebaar of dat ze konden maken. Een gebaar. Ja. Maar dit lijkt daar wel een beetje op. Is dat dan een reclamebureau die dat doet? Hoe komt zoiets tot stand? Ja, het is een campagne die heet Differenza Donna Campagne. Dat is een stichting die aandacht vraagt rondom voor het thema geweld tegen vrouwen. En die hebben dus Coop benaderd en zeiden, kunnen we niet iets doen met jullie? En toen zijn ze kennelijk met de marketingafdeling of met de verpakkingsdesignafdeling aan de slag gegaan. En het is eruit gekomen. En aanmerken kunnen dit ook doen, maar dit is natuurlijk bij uitstek iets wat je met private label kan doen, hè? Ja, want kijk, zo'n Coop... En is het ook een groot succes, dit? Dat weet ik niet. Oh. Ik heb mijn Italiaanse collega's meer informatie gevraagd, want ik wil dit thema beschrijven in het boek. Maar kijk, dit is natuurlijk bij uitstek iets waarmee Coop zich kan profileren. Ja. En zeggen, joh, dit doen wij. En dat kun je op productniveau doen, maar dat kun je ook op thematisch niveau. Dierenwelzijn is ook echt zo'n thema, wat in Nederland enorm wordt opgespeeld. Ja, en dan de relevantie van je winkelmerk neemt dan toe. Ja. En dan dat blaast dat ook nieuw leven in. En dat is prachtig. Ja. Ik vond het een mooi voorbeeld. En heel mooi. Ik kom er meer voorbeelden tegen en die ga ik beschrijven in het boek, dan in het najaar uitkomt. Een nieuwe editie van het boek. Mijn 5e boek, ja. Iedere keer is het laatste geschreven, denk ik nooit meer. Maar... Wat vernieuw je nou? Wat zijn nou die ontwikkelingen die jou ertoe aanzetten om een nieuw boek te schrijven? Ja, ik weet niet precies wat. Het is gewoon... Nieuwe voorbeelden? Wij zien en horen zoveel. En nu via dat netwerk van consultants meer dan ooit ervoor. Wat er gebeurt in Spanje, in Italië, in Engeland, in Duitsland. En ieder land heeft zo zijn eigen eigenaardigheden, en eigen ontwikkelingen en accenten. Ja, vertel eens. En die hoor ik en die beschrijf ik. En geef eens wat voorbeelden. Nou ja, kijk, daar waar we hier in Scandinavië is eco-friendly heel belangrijk, hè? Dus ecologisch wassen, hè? Dus zonder parabenen, zonder geurstoffen, zonder kleurstoffen, milieubewuste en biologisch afbreekbare
wasmiddelen is heel belangrijk, enorm belangrijk. Je kunt er bijna niet producten kopen zoals wij hier kopen. Dat is allemaal parfumvrij, wasmiddelen zonder optical brighteners, zonder bleekmiddelen. Dat is allemaal een beetje technisch, maar dat is heel belangrijk daar. Heel groot. Er zijn ook producenten van private label die daar helemaal op in zijn gespeeld. Nou, die producten zijn niet relevant in Zuid-Europa. Dat is veel minder. Dat staat helemaal niet op de radar van de consumenten. Dierenwelzijn is heel belangrijk in Nederland. In Frankrijk interesseert ze niks. Oh nee. Dus waste reduction is in Engeland super belangrijk. Tesco, Sainsbury's, die zetten zich ook hele ambitieuze doelstellingen om waste te reduceren. Albert Heijn trouwens ook en Jumbo ook hoor. Maar ook dat is weer in Zuid-Europa veel minder. En wat zien we in Zuid-Europa dan? Ja, daar lopen ze toch een beetje achter op de ontwikkelingen, zou ik zeggen, die wij in Noord-Europa initiëren. Dat zal ook iets met budgetten te maken hebben. Daar is natuurlijk ook de budgetten die worden besteed aan food in de winkels zijn wat minder, denk ik. Ja, misschien hebben ze ook minder voorbereid, minder, hoe zou ik het zeggen, minder bewerkte voedingsmiddelen. Hè? Dat daar meer zelf koken, meer vers. Ja. Dat ze meer vers koken, dat is een hele goede ding, is gedacht. Ja. Dus en private label is daar wel groot hoor, in percentages, maar het hele consumentenbewustzijn rond recyclability en verpakkingsreductie is minder groot. En eigenlijk, ik hoor jou hieronder dus ook zeggen dat die nadruk op prijs en kwaliteit, die is er misschien nog wel, maar die verschuift ook naar inderdaad meer relevante thema's. Hè, waar je als winkel mee kan positioneren, waarin je kan laten zien dat je maatschappelijk verantwoord bezig bent. En dan is private label natuurlijk een heel mooi instrument om dat te doen. Absoluut. We hadden het over jij zei dat good, better, best, hè? Dat is een prijssegmentatie. Ja. Maar wat je nu in toenemende mate ziet, is ook dat je... Prijs-kwaliteitssegmentatie is het eigenlijk. Ja, nou ja, prijs en kwaliteit, precies. Want die good, hè, de budget is gewoon echt een mindere kwaliteit. Heb je maar goed genoeg. Ja. Goed genoeg, hè? Ja. Tesco is ook een keer fit for purpose. Maar wat je nu dus heel erg sterk ziet, met name wederom in Noord-Europa en Engeland, dat supermarkten thema's definiëren die belangrijk zijn voor de consument. En daar vervolgens een private label op ontwikkelen. Nou, voorbeelden zijn natuurlijk biologisch, free from, zonder gluten. Maar ook ecologisch. En nu heel erg plant-based. Ja. De ontwikkelingen van plant-based die zijn enorm. Ja. De eiwittransitie van dierlijk naar plantaardig, dat wordt zeer serieus genomen. Ook weer in het kader van de EU-normen. Die worden gesteld ten aanzien van het terugdringen van emissies. Dan zie je dat overal initiatieven worden genomen voor vegetarische producten. Terra in Albert Heijn, veggie bij de Carrefour, vegan chef bij Tesco. En dat heeft allemaal te maken met wat vinden consumenten belangrijk en hoe gaan we daarop inspelen als supermarkt. En het leuke is dat daar waar een merkenproducent maar één categorie bewerkt, ijs, koffie, koekjes, heeft een retailer met zijn huismerk dwars door alle categorieën heen een huismerk. Dus je kunt zeggen, nou, is dat Jumbo glutenvrij, kun je door alle categorieën heen doorvoeren, of biologisch, alle categorieën. Dus dat kan je ook zichtbaar maken en met een hele duidelijke verpakkingsdesign herkenbaar maken en de consument navigeren in zijn keuzes als hij in de winkel is. Dus dat werkt heel erg goed. En je moet natuurlijk een bepaalde omvang hebben, een bepaald volume hebben om private label te kunnen aanbieden. Ja. Hoe hoog is dat ongeveer? Wanneer kun je... Ik zei voorheen dat je minimaal in Nederland 5% marktaandeel moest hebben om een eigen private label te rechtvaardigen. Ik denk dat nog steeds zo geldt. En waarom is dat? In een markt van 50 miljard euro omzet in supermarkten moet je een bepaald volume kunnen bieden aan producenten om ze überhaupt te interesseren om voor jou te gaan produceren. Al die productieunits, dat zijn allemaal high-speed lines, waarbij efficiency noodzakelijk is om tegen lage kosten te produceren.
Ik zei net al even, die complexiteit in productie vanwege allerlei verschillende wensen die retailers stellen. Als je in één keer als kleine retailer tussendoor komt met maar, ja, hoe het praat, in plaats van die 80 miljoen pakjes spaghetti, nu met 2 miljoen pakjes, ja, daar is een producent misschien helemaal niet in geïnteresseerd. Dat is te klein, dat kan hij niet produceren. Nee. Dus die kritische massa om een private label te rechtvaardigen, ligt in mijn beleving zo rond de 5% marktaandeel in Nederland. Dat is 2,5 miljard omzet. Ja. Ja, in food is dat nog niet eens zoveel. Dat is helemaal niet zoveel, nee. Maar je kunt je voorstellen, in Engeland, hè, waar je een markt hebt die 400 miljard is, met spelen als Tesco met 30% marktaandeel, die heeft gigantische volumes. Ja. En die kan niet alleen maar hele interessante prijzen bedingen, maar ook een veel breder assortiment beschikbaar maken, omdat ze gewoon die kritische massa hebben. En dan kun je dus niet alleen maar die good, better, best hiërarchie invullen, maar ook allerlei niches definiëren die voor een kleinere retailer te klein zijn, maar voor jou als Tesco wel te gebruiken zijn om een nieuwe private label te organiseren. En dat geldt zeker ook voor Lidl. Zwarts, hè? Zwarts, ja. Ja, Lidl en Aldi is natuurlijk, dat zijn volumes, Kitty, die zijn niet te bevatten. Die zijn niet te bevatten. Het is niet voor niks dat Lidl eigen fabrieken bouwt. Voor ijs, voor frisdranken, voor pasta, voor chocola. Want die hebben zulke immense volumes, dan kun je een eigen fabriek bouwen. Maar allemaal fancy labels, hè? Ja. Lidl zou natuurlijk ook alles kunnen onder het eigen winkelmerk kunnen brengen. Maar goed, dan is natuurlijk de keuzemogelijkheden, variatie in het assortiment ineens een stuk kleiner. Kijk, Hema heeft dat wel, dat is natuurlijk non-food. Ja. Je ziet dat in non-food toch wel, maar in food zie je dat veel minder. Of zie je dat niet? Nee, dat klopt ook, maar kijk, als je nou als je maar een Jumbo naast een Lidl zet, hè? Jumbo heeft een assortiment van 20.000 artikelen, waarvan zeg maar... Private label, eigen merk? Nee, alles bij elkaar. 20.000, alles bij elkaar. Waarvan zeg maar, nou hoe zat, 6.000 SKU's zijn private label, van die 20.000. Dit zijn merken en private label. En dan moet je dus met jouw 6.000 SKU's in dat grote getal van 20.000 totaal, moet je zichtbaar worden. Dus daar is een grote noodzaak dat je gewoon Jumbo gewoon duidelijk erop zet en dat je de consument navigeert in zijn besluitvorming als hij door die winkel gaat. Ja. En dus Jumbo private label kiest. Lidl daarentegen, die heeft maar 2000 SKU's. Een tiende van wat Jumbo heeft. Dus... En die heeft bijna geen merken. Dus als je dan overal Lidl op zou zetten, dan wordt het wel heel erg saai. En ook niet nodig, want je hoeft niet je te vergelijken met een merk wat ernaast staat. Want je hebt alleen maar 1 ketchup, 1 chips, 1 chocola. Dus de reden, er is geen navigatienoodzaak, want er is maar 1 keus. Als jij nou kijkt naar de Nederlandse supermarktenketens, de retailers, en hoe zij met private label omgaan. En je laat je kritische blik daar eens over gaan. Heb je even? Ja, nou, kom maar. Ja. Nou, kijk, de markt is enorm veranderd. Ik ben al een beetje ouder, maar ik loop nu al een dikke 30 jaar mee. Wat zeg ik? 40 jaar. En dat supermarktlandschap niet in Nederland, maar in heel Europa is enorm veranderd. Maar laten we even op Nederland richten. Er waren vroeger heel veel ketens met heel veel private labels. En je weet, ze zijn allemaal verdwenen. Heel veel zijn verdwenen. Je hebt nu nog 5 partijen. Dus Albert Heijn, Jumbo, Aldi, Lidl en de Super Unie-organisatie die overkoepelend inkoopt voor, wat is het, nu nog 14 regionale retailers. En Super heeft een fantastische rol. Die heeft een soort paraplu boven de kleinere spelers, die als ze individueel moesten inkopen geen schijn van kans zouden hebben. Maar nu ze gemeenschappelijk inkopen via Superunie, de goede condities krijgen. Maar daar waar Albert Heijn en Jumbo en Lidl en Aldi 1 merk kopen voor de hele organisatie, moet zo'n Superunie datzelfde volume, 20% marktaandeel hebben ze, over 4 labels verdelen. 1 de beste, gewoon, plus en Spar. Dus je voelt hem aankomen, die condities,
die zullen waarschijnlijk suboptimaal zijn, laat ik het zo zeggen. Nou, dat is wat verschoven de afgelopen jaren. Jan Linders is Albert Heijn geworden, MT is verdwenen, de Ede is verdwenen. Nou, Plus en Coop zijn gefuseerd. Plus en Coop is gefuseerd. Dus ja. Steeds minder retailers, steeds minder volume, dragen die labels. Hè. Gewoon wordt er steeds minder labels gedragen, steeds minder retailers gedragen. Dus ik weet niet waar dat naartoe gaat, maar je ziet heel weinig innovatie bij Superunie en heel veel innovatie bij Albert Heijn. En ik hoop ook weer meer innovatie bij Jumbo straks, want die gaan natuurlijk met de huismerken vol gas geven. Dat hebben ze ook aangekondigd, dat ze met private label vol gas geven. En ik zou zo graag... Kijk, Superunie heeft een fantastische rol in de Nederlandse markt. Qua inkooporganisatie doen ze supergoed. Maar qua innovatiekracht en qua differentiatie, ja, blijven ze gewoon achter. En die hebben gewoon niet de kracht of de visie om die specifieke consumenteninteresses te adresseren. Zoals je biologisch, nou, dat wel, maar free from en plant-based, weet je, dat is er niet. Maar ze doen wel andere hele goede dingen. Ze hebben nou laatst, dat vind ik echt fenomenaal, omdat die prijzen van de merken zo gestegen zijn en het gat tussen de private labels en de merken in sommige categorieën heel groot geworden is, heeft Superunie gezegd, weet je wat, we gaan er een merk tussen zetten, in eigendom van Superunie. Niemand ziet dat het een merk is van ons, maar dat is het wel. Het is geen gewoon, want dat is het reguliere huismerk. En met dat merk, Epix in chips, of Susu in ijs, of Profino geloof ik heet dat in pasta, gaan ze onder het merk zitten, onder het reguliere A-merk, met een prijs wat lager dan het A-merk, maar ver boven het huismerk. Dus ze gaan een tweede huismerk naast zetten, ik noem het een venture brand, wat niet direct appelleert aan de naam van het huis of aan de propositie van een huismerk, maar dat is het wel. En dat doen ze hartstikke goed. Ik zie daar nog wel meer initiatieven en mogelijkheden in andere categorieën, maar ook voor andere retailers om datzelfde spel te doen. Omdat dat gat tussen de merken en de huismerken zo groot geworden is. Dat doen ze dus goed. Maar wat moeten ze anders doen? Nou ja, ik zou graag willen dat ze... Maar dat is heel moeilijk, hè. Eén de beste weer Dirk en plus is plus, spar is spar en gewoon is voor alle andere retailers. Dus ze zijn al veel beter gegaan. Vroeger hadden ze perfect en markant. Hebben ze in elkaar geschoven naar gewoon. Dat is wel goed. Dan stapelen die volumes, heb je betere condities. Nou, iedereen kan iets vinden van gewoon. Ik vind er ook iets van. Ideaal zou natuurlijk zijn als de leden van de superorganisatie hun naam van het huis, van de winkel, op de verpakking kunnen zetten. Maar dat kan niet. Dan heb je een veel te klein volume. Dus is het een hele lastige spagaat. Ik heb daar geen oplossing voor, maar ik zie het wel als een structureel probleem. Ja. Want op termijn, naarmate Jumbo en Albert Heijn echt gas geven op hun huismerkenstrategie, een grotere uitdaging gaat worden. Als jij nou het voor het zeggen had bij Superunie, wat zou je dan doen? Ja, ik ben geen retailer. Hè? Maar wel een private label. Ik ben een private label specialist, althans dat pretendeer ik. Ja, dat is heel subjectief. Ik vind het moeilijk om... dat zal ik liever binnenskamers met ze delen dan dat hier... maar er is dus wel een oplossing. Ik heb wel hele mooie ideeën. Ik heb echt een heel gaaf idee, wat denk ik veel beter werd dan wat ze nu doet. Oké, nou, bij deze nodig je ze uit. Ik vermoed dat het wel iets zal zijn van niet 4 merken op deze manier met een vergelijkbare positionering doorvoeren. Ja, ik heb ik heb het een keertje voorgesteld, maar ik denk dat die mail nooit gelezen is. Ja. Ik heb het een keertje voorgesteld, een keer te komen praten, maar ik heb op een buitenland geïnspireerde strategie een heel gaaf idee. Wat waarschijnlijk veel... Maar het moet wel worden omarmd door de leden. Ja. En dat is ook Superunie. Het zijn allemaal familieorganisaties die allemaal heel erg trots zijn op wat ze doen. Met alle respect, hè, want ze doen het hartstikke goed. Maar soms moet je ook een beetje erboven kunnen hangen. En zeggen, is het wel het meest optimale wat te doen? Nou, maar dat vraagt overtuigingskracht. En moed. Ja, en moed ook. Zeker. En als je nou kijkt, als je nou een outlook geeft over de komende 5 tot 10 jaar. Wat gaat er gebeuren in de supermarktwereld en in het bijzonder met private label?
Hou het even op Nederland voor het gemak. Ja, nou ja, Nederland is een beetje atypisch. Hè. Zo net al geschetst in dat... dan hou je het op Europa. Ja, want ik denk dat toch uiteindelijk er een nog verdere consolidatie komt. Het is al enorm. Ja. In de meeste landen heeft top 4 retailers hebben 70, 75% plus marktendeel. Top 4 retailers in ieder land. Engeland, Frankrijk, Duitsland. Top 4 heeft meer dan 70%. Dus het is al super geconcentreerd. Die laatste 30%, ja, de vraag is of dat sustainable is. Ik denk dat er nog een verdere consolidatie komt. 2, dat private label verder zal groeien. En nu accelereert vanwege de cost of living crisis. Hè. De mensen hebben gewoon veel minder te besteden. En de lonen zijn wel gestegen, maar de kosten van levensonderhoud zijn echt wel fors toegenomen. Dus mensen gaan nu kijken, hoe kan ik het meeste waarde voor mijn geld krijgen? En daar is veel onderzoek naar gedaan. Daar heb je ook vast kennis van als academica. Dat in tijden van economische contractie gaat private label hoog. Ten koste van de merken. Maar als de economie weer aantrekt, zou je denken dat de merken weer terugkomen. Dat is wel zo. Maar private label blijft op een hoger niveau hangen. Mensen hebben natuurlijk ook geleerd dat private label een goed alternatief kan zijn. Dat is het. Plus dat je natuurlijk het bekende gezegde hebt, the poor need low prices, the rich love low prices. En als je dan ook nog daar weinig kwaliteitsconcessies aan hoeft te doen, of geen. Ja, dus dat is wel interessant. En dat blijft dan ook op niveau, Koen? Of gaat dat, je ziet dus dat het omhoog gaat in economische contractie. En dan plateaut het als het weer aantrekt, maar het zakt niet terug. Nee, dus het gaat bij een volgende crisis weer omhoog. Het gaat zo hoog. Ja, en dat zie je ook, het blijft maar stijgen. Het is nu in Nederland 31%. In online verbazingwekkend 37%. Het is grappig hè, dat daar een 6% marktaandeelverschil zit. Private label in online is 37%. En in BRICS is het 31%. Waarom weet ik niet. Dat je misschien Michiel Muller kunnen vragen voor nou misschien dat mensen online bij de grote supermarkten meer bulkartikelen, meer de commodities kopen. Hè? Want dan hoef je daar niet mee, in ieder geval ook. Omdat je daar niet mee hoeft te sjouwen. Maar ik verzin het, hè? Ik weet het ook niet. Mijn theorie was dat misschien omdat de kosten van de laatste maanden moeten worden gedekt, zullen de online activiteiten enorm gericht zijn op het sturen van margerijke omzet. Kan ook. Omdat private label margerijk is, kun je zeggen, als je online verkoopt, kun je ook private label op het scherm favoriseren. Ja. Net iets beter profileren, bovenaan zit iets groter. Of in de bonusbox en dat soort zaken. Ik denk dat je gelijk hebt, maar we zouden het eigenlijk even iemand moeten vragen voor de zekerheid. Ja. Oh, dat is interessant. Dus consolidatie, doorzetten van het aandeel private label. Er worden nog meer niches gedefinieerd. Die worden geadresseerd met nieuwe private label initiatieven. Dat zie ik aan de retailkant gebeuren, dus concentratie en verdere professionalisering. Maar dat zie ik ook en nog sterker bij de consument, bij de producenten. Mijn primaire doelgroep in Europa. Zie ik gewoon dat die consolidatie verder doorzet. Vaak private equity gedreven. Waarbij private equity bedrijven niet geconsolideerde categorieën, sectoren identificeren en daar dan instappen om dat te gaan consolideren. Je ziet het meermaals gebeuren. 3i heeft de frisdrankencategorie met de Refresco geconsolideerd. Je ziet nu 3i ook weer datzelfde spelletje spelen in de afbakbrood en in de personal care. Je ziet het in de koffie gebeuren, in de cereals. Of het zijn operators die zelf door buy and build zich groter maken. Of het is private equity die zegt, we gaan interveneren, we stappen erin. We gaan het professionaliseren en dan vervolgens, want veel bedrijven zijn niet top gemanaged. En als je dan best management practices invoert en ook een financiële herstructurering doorvoert en zorgt dat er meer op resultaten wordt gestuurd en dat je die portfolio met de stofkam doorloopt om niet renderende omzet eruit te gooien en te focussen op wat je echt goed kunt. Bijvoorbeeld, veel producenten en huismerken hebben geen idee welke kosten aan welke producten worden toegerekend of moeten worden toegerekend. Ik ben een fel pleitbezorger van ABC-costing.
activity-based costing, dat je de kosten toerekent aan de producten die ze veroorzaken. Omdat je weet, wat is de werkelijke kostprijs? Scherp geformuleerd, op basis van de juiste toerekening. En wat is dan op basis daarvan een faire prijs die je moet krijgen? Ja. Nou, ik heb daar legio voorbeelden van bedrijven die we hebben geholpen om dat scherp te krijgen. En door te starten met een goede kostprijscalculatie en te zorgen waar de staart van niet renderende of verliesgevende producten zaten, die eruit te gooien en je te richten op dingen die je wel kon, dat bedrijf optilde en rendabel kreeg. Dat hebben we veel gedaan. Ja, vanuit jouw passie voor het vak, heb je nog advies aan jonge managers en ondernemers? Wat zou je je jongeren zelf willen vertellen? Ja, ik ben een ondernemer, maar ik kijk met weinig risico. Hè? Want ik heb geen assets. Ik heb een computer, ik heb een auto, that's it. Dus ik ben een beetje risico, een ondernemer zonder veel risico. Maar ja, toen ik 42 was, ben ik vanuit een goed betaalde baan bij een Amerikaans bedrijf gestapt om IPLC op te starten. En met knikkende knieën hoor, dat was wel spannend. Ik had 3 jonge kinderen en een huis. Maar ik geloofde in het concept. Dus je moet wel een opportunity zien, dat zou mijn advies zijn. Je moet niet een bedrijf beginnen om een eigen bedrijf. Dat is keihard werken. Als je mijn kinderen vraagt, die zeiden papa werkte altijd. Ik denk is nog steeds trouwens, nu wat relaxter geworden. Maar ik zat vroeger altijd te werken. Dus als één, zorg dat je echt wel een point of difference hebt. En trek je vooral niks aan voor wat anderen vinden. Ja, zoek ook kritische mensen, maar geloof vooral in je eigen gelijk. Met nuance. Want veel mensen staan er heel ja, er wordt er niks, interessepark, er wordt niks. Maar als jij er echt in gelooft, op basis van kennis en ervaring en een goede gut feel, dan zou ik zeggen, give it a try. Oké. Dankjewel Koen, fijn dat je er was. Ja, met plezier. Dank je voor de uitnodiging. Dit was de Kitty Koelemeijer podcast. Als je dit gesprek interessant vindt, like dan deze aflevering en abonneer je op mijn kanaal.